heet Nieuwbos Oost. En ik ga het nou lezen. Gaat hè? Onder de stapelwolken en de vleugelslagen zweeft boven Nieuwbos de muziek van de straat. En van de nachtegaal niet meer. Maar open je oren en je hoort de muziek van tango, bolero, cimbaal en mazurka. Vinkjes twitteren in de heggen. De vloer van de stad is de vloer van het land. En lucht is de grond van het bestaan. Tju, prr, bij en hoe hiet. Daar waar de stad de weg kwijtraakt, daar beginnen de dorpen. En zo begonnen sprookjes altijd al. Het sprookje van de vos in de sneeuw, in het bosje van de baron. En een sprookje was dat niet. Half windvlaag, half stormram, roept mijn stem op één oever over de bomen van dit bos. Blijf staan. Hier liep toch misschien ooit Theofano, de Byzantijnse, toen kunst en cultuur in Nijmegen bloeiden. Al was het ook maar 15 jaar lang, toen het nog niet het jaar 1000 was. Ja, onder de geringde duiven en ook onder de ongeringde klinkende stemmen en waaiende karrevrachten stof. Gooi de deuren open naar de verte, Nieuwbos Oost. Je twee supermarkten prijzen je gehemeld aan. De wereld is in ik veranderd en het land in een mantel van stof staat op een dieet van water. De vogels blijven zingen. Oost-west, Nieuwbos Oost-west klinken lieflijk en helder. De zangen in de heggen en hagen. Dank u wel.